alweer klaar. Gauw om kant. Dan zet ik een pot koffie zetten en dan zal ik onttypen. Want nergens het om. Maar als die bijna bij binnen, dan slagen dat net. Dus ik moet heel blij wezen dat Ilda Midjes nog even een koeske doet. Maar ik ze nou dan toch nog even een peer op. Oh kak. Oh nee. Oh nee, mijn mask. Chips. Nou, maar even zien. Daar lijkt het. Ik ben zo'n handige Harry, hè. Nou jongens, heel wat dingen. Inmiddels binnen de kronuit net thuis. Die zullen aan even afbeulen geworden door Lammet. Zodat je even zijn wurg krijgen. Ja. Kom, zaken pakken. Het moet echt mogelijk zijn. Is het te moeilijk zaken? Lammet is wat te goed, dat kan hè? Ja. Ja.